Quanto vai muchanang? Mito contento ku awe mi polesa un buki famoso. Mi nombre es Nicole Maduro y mito un periodista de televisión. Awe mito bailesa Moet je zien, die autor Milia Prachman. Moet je zien. Hey, wat ligt daar? Egel begint te stralen. Moet je zien. Muis, merel, mal. Egel zwaait vrolijk met zijn tak. Moet je zien. Maar muis kijkt niet. Merel kijkt niet. En mal kijkt ook niet. Mijn tak is een zwaard. Egel zwaait vrolijk met zijn zwaard. Potje vechten. Muis, merel en mal kijken nog steeds niet. Rakka-tjaka muis, probeert egel. Tjaka-rakka merel. Rakka-tjaka-rakka mal. Kijken ze nou eindelijk? Egel zet zich af. Moet je zien, roept hij en hij springt met zijn zwaard in de lucht. Auw! Het was een mooie sprong, maar niemand zag het. En een harde val. Dat zagen ze ook niet. Stomme tak. Egel hinkt weg. Maar wacht eens. Egel lacht weer. Moet je zien, roept hij. Mijn tak is een kruk. Egel hinkt naar het water. Moet je zien. Mijn tak is een hengel. Mal, merel, muis, zal ik iets voor jullie vangen? Merel wordt nat. Muis wordt nat. Mal wordt nat. Egel blijft droog. Moet je zien, roept hij. Mijn tak is een tentstok. Gezellig zo, zegt egel. Ja, zegt muis. Droog, zegt mal. Fijn, zegt merel. Krak, zegt de tentstok. Sorry, egel, zegt muis. Dat ging niet expres. Egel denkt even na. Moet je zien. Hij lacht alweer. Mijn tak is 2 takken. Muis bukt. Moet je zien. Ze tekent voor egel. Mijn tak is een pen. Mag ik jouw pen? Vraagt egel. Krak, doet egel met de pen. En krak, doet egel met de tak. Alsjeblieft, merel. Alsjeblieft, mal. Moet je zien, roepen egel, muis, merel en mal. Onze tak is een lampionnenoptocht. Alafing alafang e cuenta acaba. Esa kita bata Moet je zien, die autor Milia Prachman. Mi recordo vostra tambe pa join Biblioteca Nacional Corsao join nos tour pa Simang di Banglesa 2023 kue anya aqui da corre di 30 di Oktober pa 3 di November próximo. E il tema di Simang di Banglesa 2023 ta Na Mi Kas. Para más información, visita Tour e Red ng Social, Tour e Página ng Social di Biblioteca Nacional Corsao.